wat leuk dat jullie er zijn. Laura heeft me naar het Sprookjesbos gestuurd en een brief meegegeven. Zal ik even voorlezen wat erin staat? Lieve Fleur, zou jij me willen helpen? Ik heb gehoord dat prinses Assepoester haar glazen muiltje is kwijtgeraakt in het Sprookjesbos. Wil jij hem daar gaan zoeken? Ze heeft hem dringend nodig. Natuurlijk wil ik dat doen. Gaan jullie mee naar het Sprookjesbos, dan gaan we zoeken. Kijk eens, daar is de ijsprinses. Wat heeft ze een mooie jurk aan. IJsprinses? Hallo. Hallo. Heb jij het vandaag zo koud gemaakt? Ja, misschien wel, ja. Wel ja. We zijn vandaag in het Sprookjesbos. Kun jij me uitleggen wat dat precies is? Ja, het Sprookjesbos is een heel groot bos waarin je kunt spelen en je favoriete sprookjesfiguren kunt zien en ontmoeten. Ik heb ook van Laura een brief gekregen. En daar vertelt ze dat Assepoester haar muiltje kwijt is. Kun jij me misschien helpen? Ja, Assepoester speelt graag in de draaimolen, dus misschien is ze tijdens het spelen haar muiltje kwijtgeraakt. Dus ik zou daar eens gaan kijken. Oh, dat is een goed idee. Laten we daar eens even gaan kijken. Hier kan ik de muiltjes niet vinden. Ik denk dat ik die meneer daar maar even ga vragen of die iets weet. Hallo, Hallo, hoe heet jij? ik ben Rico. En werk je hier vandaag? Ik werk hier vandaag. Wat kan je hier allemaal doen? Draaimolen, naast mij de waterspeelplaats, achter de draaimolen de boerderij, koemelk. Ja, ik ben hier vandaag. Ik ben op zoek naar de muiltjes van Assepoester. Weet jij misschien waar die zijn? Ik heb ze echt niet gezien, echt niet. Maar ik weet, als Poeser houdt van eten, dus pannenkoeken, poffertjes, et cetera, et cetera. Ik zou in het restaurant gaan kijken. Ik kan de muiltjes nergens vinden. Misschien moet ik de kinderen maar om hulp vragen. Wat heb je allemaal gezien in het Sprookjesbos? De 7 geitjes. Elsa. Elsa. Sneeuwwitje en... Ik zag in het bos, ik zag ook een koningin. En daar zo... Heb je daar ook toevallig een muiltje zien liggen van Assepoester? Nee. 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 Bij een huis. Bij een huis? Dan ga ik daar eens even zoeken. Kom je met me mee? Ik heb ze gevonden! Ik heb de muiltjes van Assepoester gevonden in het huisje! Assepoester! Assepoester! Ja. Ik heb je muiltjes gevonden! Super, dank je. Ik dacht echt dat ik ze nooit meer zou kunnen vinden. Ze liggen daar in het huisje! Nou, geweldig. En als dank dat jij mijn muiltjes gevonden hebt, heb ik voor jou dit sprookjesboek. En daarin staan alle sprookjes die wij in dit park hebben. Nou, wat leuk! Dankjewel! Dankjewel! Ik heb de 7 geitjes gevonden. Daar. Ik ben de draak.